Het boek IJsselstein 100 jaar ondernemen werd vrijdagmiddag in Roelandia gepresenteed. Het eerste exemplaar werd in ontvangst genomen door burgemeester Luc Wienand. Ik ben mede-initiatiefnemer en toen we het initiatief genomen hebben, dus hebben we wat rollen verdeeld. We hebben een schrijver gezocht, Jelle van Ees. En ik heb de taak opgenomen om alle gegevens van de bedrijven die vanaf 1921 tot nu eigenlijk actief waren. Alleen ik ontdekte dat het vanaf 2000 bijna niet meer te doen was, omdat er zoveel bedrijven waren in IJsselstein, dat er geen goede samenvatting meer van te maken was. Maar vanaf 1920 tot 2000 is me best aardig geslaagd. De teksten komen van mijn hand, maar om het nou zo in een harde kaft te zien, met foto's en opmaak, ik vond het hartstikke mooi. Ja, absoluut. Ja, het boek gaat over ondernemen in IJsselstein. Wat kunnen we mensen voor verhalen verwachten in het boek? Het zijn vrij diverse verhalen, zowel met huidige ondernemers als oud-ondernemers. Ondernemers ook die toch wel een beetje het aanzien van het dorp in de loop der jaren bepaald hebben. Maar ook jonge, veelbelovende ondernemers waarvan we de komende 50 jaar waarschijnlijk nog heel veel gaan horen en zien. Dus op die manier is het denk ik een mooie mix geworden van een diversiteit aan verhalen. Ja, alle ondernemers hebben dus een soort plekje in het boek gekregen. Het lijkt me een moeilijke zoektocht. Dat is inderdaad zoeken, dat is navragen, dat is bij oudere mensen. Het INB hebben we het vermeld, we hebben allerlei bronnen hebben wij de gegevens gevraagd en daarmee is toch wel een behoorlijk wat respons gekomen. Veel mensen gereageerd. Maar daarlangs is het ook van weten van, oh daar zat die nog en daar zat die nog en hier zat een bedrijf. Oude boeken van IJsselstein, zijn verschillende boeken over IJsselstein uitgekomen en daar hebben we ook veel ondernemers uit kunnen halen. En dat alles bij elkaar toch geeft een aardig beeld van het ondernemen in IJsselstein. 18 verhalen. Je komt zelf uit IJsselstein. Heb je dingen geleerd over het dorp die je nog niet wist? Ja goed, ik ben inmiddels ook alweer 34, maar voor mij heeft IJsselstein natuurlijk ook een hele geschiedenis waar ik zelf nog niet al te veel van af wist voor dit boek. Daar heb ik zeker wel wat van opgestoken. Ja, ook waar ondernemers mee bezig zijn qua investeringen, ook voor de toekomst. Ik ben er zeker niet dommer van geworden. Nee, absoluut niet. Kun je er een voorbeeld van noemen van wat je hebt geleerd of wat je hebt opgestoken? Ja goed, wat mij als eerste te binnen schiet was Harry Maassen, toch een bekende IJsselsteinse ondernemer. Hij zit met zijn bedrijf in Venray. Maar hij liet aan het einde van het interview dat ik met hem had, liet hij doorschemeren dat hij, nu hij wat ouder is, van plan is om IJsselsteinse jonge ondernemers te helpen. Vooral qua financieren van bedrijfsgebouwen en het grondwerk, daar is hij natuurlijk specialist in. Dat vond ik wel mooi om te horen, dat ook zo'n mannen toch de band met het dorp niet verliezen. En ook jonge ondernemers een zetje in de rug willen geven op de manier waarop ze dat kunnen doen. Het was nog even spannend of het boek op tijd binnen was. Dat is gelukt. Wat is de eerste indruk? Nou, in het begin is het altijd spannend van, hebben we wel voldoende verhalen? Krijg je het wel body? Ik moet zeggen dat ik achteraf over het resultaat best tevreden ben. Ik ben er best gelukkig mee. Het is een mooi boek, interessant boek. Het zijn leuke verhalen. Het boek is verkrijgbaar bij Vitelia Winkel in IJsselstein.